Ja, goejoen alle jaren. De meesten thuis, die meisje, iedereen die thuis meekijkt op tablet, telefoon of laptop of wat voor apparaten. Maar ook welkom mensen in de zaal, welkom mensen in je zeel. Mijn naam is Jacco de Boer en we gaan het vanavond hebben over ontspullen. Ja, nou fijn dat u allemaal gekomen bent met in ieder geval uw kleren nog aan, want die moeten geloof ik als eerste de deur uit als je aan het ontspullen bent. We hebben hartstikke leuke gasten hier, we hebben muziek. Stelt u in de zaal vooral uw vraag als u vindt dat dat moet. En zullen we maar je en jij zeggen, dat is misschien nog wat leuker. En als je thuis wat zeggen wil, als u thuis wat zeggen wil, dat kan in de commentaren van Facebook. Iedereen is altijd heel erg goed in om dat te doen. En dan hebben wij, daar zitten Bente en Jasmin. En die houden in de gaten wat er wordt gezegd. En als er dan een vraag is van Ian van de Meesken, van een van onze gasten, dan zullen wij die ook hopelijk in de uitzending zetten en dat die wordt beantwoord. Dus schroom niet. Ik wil eigenlijk wel even beginnen met een onderzoekje. En sommige mensen zijn het al aan het doen. Als u even uw smartphone pakt en naar een browser gaat. Dus het is Safari waarschijnlijk of Chrome. En dan gaat u naar menti.com en dat kunnen je hem dus thuis echt doen. Hè? Dus de meesten thuis kunnen het echt doen, de mensen thuis kunnen het ook doen. Ga naar menti.com en gebruik de code 99727. Het staat erboven. En dan kunt u de vragen gaan beantwoorden. Dus gaan we even een klein marktonderzoekje doen. Lukt het iedereen? Wie heeft er hulp nodig? Wie is er digibeet? Niemand, gelukkig. Ja, sinds vanavond, ik weet niet, de stembus is nog niet dicht, dus dit wordt nog niet gesleept door de overheid. U kunt het nog gerust beantwoorden. Ja, maar ik wacht even. Er zijn nog mensen aan het inloggen. We gaan zo de antwoorden bekijken van de vragen. We gaan alvast even door naar de volgende vraag. Wat is het stomste dat je ooit kocht? Bij bijvoorbeeld AliExpress, Xenos of Action? Schrijft u maar op. Dus u kunt naar de volgende vraag opnoemen. Het zijn een paar vragen, dus hou de telefoon paraat. Wat is het stomste dat je ooit kocht bij Ali, Xenos of Action? Had u al afgesloten? Niet doen hoor, gewoon doorgaan met het vragen beantwoorden. Ah, kijk, daar komen de antwoorden al binnen. Een horloge van €1. Een wc-bril. Aha, nou dat is heel interessant. Waarom dat? Nou, het lijkt me toch een heel nuttig iets. Een paashaas, bruine haarband, omeletvormpjes. Nou, daar gaan we het zo meteen nog over hebben. Geweldig. Een Spider-Man tandenborstel. Dat lijkt me toch een waanzinnig goede investering eigenlijk. Maar lelijke theelichtjes. Een wc-blok. Nou ja. Toiletzeepjes, plastic bloemen, pennen. Kijk, een potje. USB-stick, pennen. Plastic rommel, ja, dat is het vaak. Hè? Gasbrander. Toiletzeepje. Oh, weet niet, zei iemand. Weet niet meer wat het was. Of weet niet meer wat het stomme was. Als u niks heeft ingevuld, geef niet, want dat kunt u blijven doen. We gaan naar de volgende vraag. Heb je wel eens iets gekocht dat je eigenlijk al had? Daar is de keus ja, nee of hoe, niet? Ja? Kijk eens. Oh, ja. Dit gaat hard, mensen. Ja. Nou ja. U ziet het, u bent niet alleen als u een dubbel of driedubbel koper bent. Blijf de vraag beantwoorden. In één woord, wat is het moeilijkste bezit om weg te doen? Dus ja, als je dingen weg wil doen, wat is dan het moeilijkst om weg te doen? In één woord. Sokken. Oh. Koekiekoes. Herinneringen. Die kan je toch niet wegdoen, jongens. Of meisjes. Boeken. Kruidenrek. Een vrouw is moeilijk om weg te doen. Moeilijkste bezit, ja. Kijken, ja, boeken toch wel veel. Laptop, gekregen cadeaus, daar heb je natuurlijk een schuldgevoel van. Ja, grote dingen, etenswaren, platen, cd, cassettecollectie. Ja, iets wat duur is. Goed, nog een vraag. Ik ben hypocriet, want ik koop bij AliExpress. Ik vlieg best veel. Ik heb meer dan 1 auto voor de deur. Ik heb kinderen. Het meest vervuilende artikel op aarde. Een kind. Natuurlijk. Een extra mens. Of ik heb een buik vol vlees.
Welke is het? Eens even kijken. Ja. Ja, dat vliegen, hè? Ja. Ja, als AliExpress niet naar jou komt, dan kom jij wel naar AliExpress. Een buik vol vlees, ja. Kijk eens even. Ja, heel goed. We gaan even kijken naar een filmpje. Een momentje. Dan ga ik het even omzetten. Zo. Want we zijn even de straat op geweest. Of nou, we zijn naar de kringloopwinkel geweest, Estafette. En hebben daar op die plek maar even mensen gevraagd naar hoe dat nou eigenlijk gaat met ons spullen. En ik ga het filmpje nu instarten. Bent u aan het ontspullen? Aan de ene kant wel en aan de andere kant koop ik ook dan steeds weer nieuwe spullen erbij. Aan het recyclen, ijzer bij ijzer en allerlei andere zaken. We zijn ruimte aan het maken en dat geeft je ook ruimte in je hoofd. En ik moet ruimte maken voor nieuwe spullen. Ja, spullen die ik niet meer nodig heb, die gaan naar de kringloop. Ik vind het zonde om het gewoon in de vuilnis te gooien. De ander heeft er nog wat aan. Dat wil iedereen, maar het kan niet lukken. Ja, mijn vrouw is bezig met dat ontspullen, kleding en schoenen en dat spul. Zijn jullie aan het ontspullen? Nee. Nee, ik ben aan het inhalen in plaats van dat ik het aan het ontspullen ben. Maar het ontspullen, dat gaat bij ons traag. We denken er wel over na. Kleinkinderen worden groter, dus het speelgoed wat voor baby's en zo is, dat gaan kwijt. Ja, speelgoed. En kleding. Nee, dat ben ik niet aan het doen. Ik was op zoek naar oma. Oh. Ja. Dat doe ik ook wel regelmatig. Ja, kledingkast opruimen. 1 keer in zoveel tijd. Ik wil niet ontspullen. Dan moet het al kapot zijn. Maar ja, dan is er ook wel weer iemand die er iets mee kan. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Opruimen. Je kunt op een gegeven moment zoveel troep hebben, zeg maar, dat je je eigenlijke dingen niet meer terug kunt vinden. Zo, je ziet, ja, we hebben de modernste apparatuur. Goed, die eerste vraag, hè? Ben je nu aan het ontspullen? Nee, nee, maar ik wil het wel. En ja. Laten we even kijken. Wie had er een ja gezegd hier in de zaal? Waren er mensen die hadden gezegd, ja, ik ben aan het ontspullen? Oké, even heel kort. Hoe heet je? En waarom ben je begonnen aan ontspullen? Mijn naam is Sjoerd Zelderust en ik ben begonnen met ontspullen omdat ik eigenlijk gewoon te veel spul heb. Het is bij mij begonnen vooral bij boeken, cd's, dvd's. Het is allemaal digitaal. En heb je er tegenaan gehikt? Ja. Wat was dan de hik? Nou, je legt toch iets van een collectie aan. Vooral boeken, cd's, je verzamelt het. Het wordt een stukje eigen van je huis. Het is moeilijk om weg te doen. Waren er ook cd's bij die je al jaren niet meer had gedraaid? Ja, heel veel. En was het dan toch nog moeilijk? Ja. Is het ook verandert het ook omdat er bijvoorbeeld Netflix is en Spotify en e-books, dat je er eigenlijk zo ook bij kan dat je het niet meer echt hoeft te hebben? Ik hoef het niet meer te hebben. Ik ben blij dat ik er nu vanaf ben. Want het levert een hele hoop ruimte thuis op. En voor mij is digitaal echt een uitkomst. Ja, zijn er meer mensen die sinds eigenlijk de opkomst van dat soort clouddiensten met films en muziek erin dachten van nou, nu durf ik het wel aan. Eens even kijken bij de ontspullers. Ja, hier. Hoe heet je? Agnes van den Berg. En vertel eens, want jij hebt ook ja gezegd bij ontspullen, dat je dat aan het doen was. Ja. En heeft dat te maken met hoe digitaal alles nu beschikbaar is? Ja, zeker. Vooral Netflix. Ik durf nu wel films te laten gaan in de wetenschap dat je zo films kan kijken wanneer je wil. Dus dan, als je hem dan ziet liggen voor €3 in de actiebak, een film, kan je hem nu beter laten liggen? Dat klopt. Wat ben je nog meer dan het ontspullen? Heel veel overbodige spullen. Wat was het meest overbodige wat je heel lang in huis hebt gehad? Taartbakboeken. Taartbakboeken. Hoeveel recepten voor taarten stonden daarin met elkaar? Echt heel erg veel en ook koekjes en dat soort werk. En hoeveel taarten bakte je per jaar?
Hooguit 1. En wat was het dan toch dat je dan toch een taartbakboek wou hebben? Ja, heel lang terug. En dan is het een cadeau en dan durf je het niet weg te doen. En ja. Vertel eens, er kijken maar een paar 10.000 mensen. Van wie was het taartbakboek? Of van mijn man of van mijn schoonmoeder. Nou, keep it in the family. Ja, ja. Zijn er mensen hier... Welke mensen zeiden... Nee, ik ben niet aan het ontspullen en ik ben het ook niet van plan. Die waren er vast ook bij. Kijk eens, daar. Wie hebben we hier? Hoe heet je? En waarom ontspul je niet? Ik heet Paul en ik ben blij met mijn spullen. En denk je nooit zoals mensen die zeggen... God, het is zoveel, ik luister nooit meer naar. Ik bak nooit een taart. Ik kan het net zo goed wegdoen. Ik ben net verhuisd naar een heel groot huis, dus ik heb keiveel plek. Oké, zou het dan wel een issue zijn als je ruimtegebrek had? Ja, ik heb het ook wel eens gedaan, omdat ik ruimtegebrek had. Wat ging er dan uit? De vrouw. Oké, dan weten we ook wie dat heeft gezegd. Nou, dan ontspil je ook je bankrekening, volgens mij. Mensen hier die zeggen van... Nee, ik ontspil niet, maar ik zou het wel graag willen. Waren daar mensen hierbij die dat hadden gezegd? Eens even kijken. Ja, daar. Ga ik even naartoe. Ja, je wil het wel, maar je bent nog niet begonnen. Hoe heet je? Ik ben Nienke Spanje. En waarom wil je het zo graag? Nou ja, ik ben student en ik heb niet zo'n heel groot huis. En ik ben wel blij met mijn spullen, maar ik denk dat er ook zeker wel dingen zijn die gewoon weg kunnen. Die ik al langer dan een jaar niet gebruikt heb. En die gewoon maar in de weg liggen. Dan ben ik aan het opruimen en dan wordt het maar niet echt opgeruimd of zo. Dan denk ik, ja. Oh, dus het is zo'n soort waterbed-effect. In je kamer, zeg maar, of je woonruimte, waar je het weghaalt op de ene plek, dan leg je het ergens anders neer en dan kom je het daar 3 stappen later weer tegen. Ja. En je wilt het wel, maar nog niet begonnen. Hoe komt dat? Begin maar eens met zoiets. Waar moet je beginnen? Nou, hopelijk komt er antwoord op die vraag. Zijn er mensen die zeggen van, nou, ik heb wel een tip, want daar moet je gewoon beginnen. Dat is mij ook goed bevallen. Ik ontspul, dan heb ik dat als eerste weggedaan. Dus even kijken. Hoorde ik hier een ja? Nee? Oh, nee. Ja? Oké, hier. Ja. Hoe heet je? Hoi, ik ben Corine. De woonkamer, want daar zit je vaak het meest. Of de werkkamer, voor mij ook. En daar ben ik begonnen. En wat was het eerste wat wegging? Een oude knuffel. Een oude knuffel, toch niet vanuit je babytijd? Nee, niet uit mijn babytijd. Die is van een hond. Oh, oké. Speelde de hond er nog wel mee? Oké. Want ja, hoe leg je dat natuurlijk uit aan een hond? Ontspullen. Ja. Ja, hond. We ontspullen. Het stomste wat je ooit gekocht had. De Spider-Man tandenborstel. Is die hier? Ik hoor hier gelach, dus dat moet hier in de buurt zijn. Eerst dus, kan je nog herinneren toen je hem zag liggen en dacht, die moet ik hebben? Jazeker. Ik had een nieuwe tandenborstel nodig en toen dacht ik, nou, dat is een goed idee. Toen zag ik niet in de snelheid dat het een kindertandenborstel was. Dus toen kwam ik thuis en toen was het heel klein. Dus... Te klein voor jouw gebit? Ja, helaas. En hoe lang heeft hij nog bij je thuis gelegen, bij de tandenborstels? Niet lang, nee. En dat was dan in jouw leven het stomste wat je ooit hebt gekocht? Een van de, ja. Oké, nou, nog best knap gedaan. Eens even kijken. Een ananas. Wie had dat gezegd? Is diegene hier? Durft diegene zich te identificeren? Kan ook thuis gezeten hebben natuurlijk. Oké, een ledlamp voor achter de tv. Ja, waar is die? Zegt u het maar. Nee, ook niet hier. Ook thuis natuurlijk. Wie zegt van ja, die was van mij. De rode fiets zonder rem. Is die hier? In de zaal? Kijk eens, ja. Een rode fiets zonder rem. Dat vind ik interessant, want je meldt dat die rood is ook specifiek erbij. Was dat ook de aantrekkingskracht, dat het een mooie rode fiets was? Ja, het was echt een fantastisch mooie fiets. Het was ook een cadeautje voor mijn vrouw. En daarom was het ook zo droevig, want ze zit hier. En ze heeft er nooit op gefietst, want ze vond het levensgevaarlijk. Maar hij was heel mooi. En heeft de verkoper erbij gezegd dat zoiets essentieels als een rem ontbrak? Nou, dat niet. Dat was me ook niet opgevallen, moet ik eerlijk zeggen. Geen rondje opgereden? Nee, helemaal niet. Ik viel voor de kleur. Wat is met die fiets gebeurd? Wat is ermee gebeurd? Staat hij nog ergens of heb je hem weggegooid? Ik heb getracht om hem te ruilen bij de fietsenmaker, maar de fietsenmaker wilde hem niet inruilen.
Schandalig. Het is schandalig. En dus hij staat nu in het souterrain een beetje te verstoffen. En Bennett wil hem graag gaan ophangen. Ah ja, dat is heel hip hè, tegenwoordig, een fiets aan de muur. Dat is eigenlijk alweer zo hip dat het alweer volgens mij de cirkel van hip voorbij is. Maar hele gekke vraag. Kon die fietsenmaker misschien ook nog een rem opbouwen? Nou, dat zou een goed idee zijn. Dat kunnen we eens proberen. Maar eigenlijk is het een soort kunstobject, vind ik. Het is nu een kunstobject geworden. Oké. Oh, wacht, er wordt hier gezegd, is het geen terugtraprem? Dat hebben jullie allemaal al geprobeerd, hè? Nee, dat is gewoon niet te remmen met dat ding. Gelukkig hebben we hier geen heuvels. Eens even kijken, hoor. Een spiegel waar je dik in lijkt. Ja? Hier, kijk eens. Oh, hiernaast, mooi vlakbij. Vertel eens, hoe heet je? Ik ben Janna en ik heb bij de Xenos ooit zo'n spiegel gekocht, omdat die open kon en dan kon je dan ook sieraden in bewaren. En ik dacht, nou, dat is handig. Al had ik in de winkel al een beetje gezien dat de spiegel niet helemaal klopte. Kocht ik hem toch en toen thuis heb ik hem vermeden. Gewoon niet inkijken. Gewoon niet inkijken, inderdaad. Want elke keer dacht je, jemig, wat is het voor dik mens? Ja, eigenlijk wel, ja. Ik heb niet heel veel verstand van spiegels, maar was er een soort lachspiegel die je per ongeluk had gekocht? Nou, niet dat ik weet. Volgens mij was het een normale spiegel. Maar misschien een foutje, een fabrieksfoutje. En waar is hij nu? Naast, want je hoort bij deze mensen. Is hij nu in het souterrain ook? Ja, hij is in het souterrain volgens mij. Jongens, het is een souterrain vol slechte aankoop. Jullie kunnen haast een museum beginnen. Eens even kijken. Heb je wel eens iets gekocht wat je al had? Zijn er mensen die hebben gezegd nee? Hier, kijk eens, daar. Nou, dat vind ik toch wel knap. Want zoals je ziet, iedereen die mee heeft gedaan... en je heet Teersa, dat weet ik, want je bent straks nog een van onze gasten. Hoe weet je dat zo zeker? Nou, ik ben een beetje een lijstje afgegaan. Hier aan de tafel zo van, er zijn eigenlijk heel veel dingen die je dan wel koopt, die je al wel hebt, zeg maar. Dus zijn er dan dingen, heb je wel eens iets gekocht dat je... Oh nee, andersom. Heb je dan wel iets gekocht wat je al had? Ja, dus. Maar je had nee gezegd. Ja, nee, dat klopt niet. Nee, je hebt wel eens een keer iets dubbel gekocht. Ja, ik vond het al zo uitzonderlijk. Ja, waren er hier nog andere mensen? Was hier nog iemand die had gezegd nee? Nee, ik heb nooit iets. Oké, dan gaan we naar... Iedereen heeft dus ja gezegd hier. Behalve wie zegt who me. Dan ga ik ervan uit dat u ook wel eens iets een keer dubbel heeft gekocht. Wat dan? Wat voor dingen zijn dat dan vooral? Dat zal ongetwijfeld waar zijn, maar ik zou niet meer weten wat ik dubbel gekocht heb. Maar ik koop heel veel dingen in emotie. Ik kom in de stad, ik vind het mooi en dan koop ik het. Is het dan ook de emotie van het verdringen als je erachter komt dat je het eigenlijk al had, dat je het ook gelijk weer vergeet? Nee, kijk, ik raak nog wel eens een keer wat kwijt, omdat je iets vergeet en dan kun je het gewoon nog een keertje kopen. Dus dan... Kijk eens aan. Wie heeft hier een keukenla vol dezelfde kruidenblokjes, bouillonblokjes, rijstpakken en et cetera? Eens even kijken. Hier wordt ja geknipt. Hoe heet jij? Ik ben Pietrik en ik heb altijd de neiging, laat ik het maar meenemen. En dan doe ik het in de voorraadla en dan ligt er nog 2 pakken rijst of 2 pakken pasta. En hoe is de situatie nu? Ik ben aan het opmaken. Dat betekent eerst alles opeten. Eerst alles opeten en voordat ik ga winkelen controleren of ik het al heb. En die discipline, lukt dat ook? Niet altijd. Eens even kijken. Heeft u wel eens iets gekocht wat u al had? Ja, regelmatig. En wat voor dingen zijn dat dan? Gereedschap, thee-ei, servetten, kleren. Oké, gereedschap. Want dat vind ik interessant. Want dat worden mannen altijd van beschuldigd dat ze dan toch nog weer een schroevendraaier moeten hebben. Wat is de aantrekkingskracht voor gereedschap voor u? Nou, soms denk je iets nodig te hebben, dus dan koop je dat. En is er niet een stemmetje in je achterhoofd dat zegt, je hebt al een hamer? Nee, maar bijvoorbeeld, ik heb laatst hele goede schroevendraaiers gekocht. Dus dan heb ik die andere eigenlijk niet meer nodig. Kijk, zo kan het ook. Dan gaan we nog even verder naar... wat is het moeilijkste bezit om weg te doen? Boeken. Wie vindt het moeilijk om boeken weg te doen? Hier, mevrouw, hoe heet u? Ank Rosenberg. Ik vind boeken lastig om weg te doen, omdat het vaak gaat om boeken die je van iemand gekregen hebt. Dus daar zit een waarde aan. En helemaal als ze voor in iets hebben geschreven, ter gelegenheid van een bepaalde verjaardag of iets bijzonders. Maar ik heb hier net gesproken met een mevrouw die gewoon boeken van haar man of schoonmoeder durft weg te doen. Vind ik knap. En komt u wel eens in een boekwinkel? Ja, regelmatig. En lukt het dan al? Gaat u er wel eens in met de gedachte, ik kijk alleen maar even, maar dan komt u toch met iets naar buiten? Steeds minder. Het lukt me om wel naar binnen te gaan,
Maar dan te denken van, we zijn bezig om te ontspullen. Dus nee, ik koop geen boek. En vertel eens eerlijk, hoeveel meter ongelezen boeken staan er in de kast? Nou, zal het... Ja. 5 meter. Want Toch wel, hè? Ja, we zijn al jaren aan het ontspullen. Ja, dus ik heb me ooit voorgenomen om 1 keer per dag wat weg te gooien. Of weg te doen. Dat lukt niet iedere dag. En dan zie ik een doos met schroeven, dus dat gooi ik in 1 keer weg in de prullenbak. En dan heb ik dus weer wat weggegooid. We zijn begonnen met boeken. Dus we hebben nu 1 boekenkast. En we hadden er 2. Kijk, dat is al een begin. Even zien. Cookie Koes, van wie was dat? Ja, oké, ben ik heel benieuwd. Hoe heet je? Sylvia. Sylvia. Cookie Koes, zeg maar even niks. Koesie koes. Maar het is een hoe heet dat? Een koesdoek. Aha. En waarom is het moeilijk om die weg te doen? Omdat ik er gehecht aan ben. En waar is die hechting, waar komt die vandaan? Ja, dat weet ik niet. Had je hem al lang? Ja, al sinds de geboorte. Maar waarom moet hij dan weg? Nee, juist niet. Dit is gewoon, het hoeft ook niet weg en dat is daarom het allermoeilijkste. Oké, zijn er ook dingen die je heel makkelijk vindt weg te doen? Boeken. Toch wel, ja. Nou, we praten nog eens met die mevrouw. Jullie zitten bij elkaar aan tafel. En dan gaan we nog even naar de laatste. Ja, ik ben hypocriet, want ik vlieg best veel, koop bij AliExpress, heb een buik vol vlees. Dat is interessant, want u voelde zich blijkbaar aangesproken, want u moest kiezen. Wie zit hier met een buik vol... Zit u met een buik vol vlees hier? Ja, dat kan ik rustig stellen, ja. Heeft u dat ook ingevuld? Dat heb ik ook ingevuld. En wat is daar dan hypocriet aan? Nou ja, je leest en hoort natuurlijk veel om je heen dat je eigenlijk minder vlees zou moeten eten. Dat zou allemaal veel beter zijn voor de natuur en de wereld om ons heen. Ik ben bang dat ik daar niet aan meedoe. En zit er iets van neiging in jezelf dat je het wel zou willen? Of? Nee. En maakt het ook nog uit wat voor soort vlees je eet? Veel en vet. Veel en vet. En als dan voor €3 er ligt, gewoon of bio $4,50? Ja, ik ben bang dat ik die slechte Nederlander ben. Die... Wij veroordelen hier niet, hè? Ik ga nog wel nog 1 iemand opzoeken. Ik vlieg best veel. Wie heeft dat gezegd? Hier. Eens even kijken. Ja, daar. Hoe heet je en hoe vaak vlieg je? Ik ben Brecht. En ik vlieg minimaal 1 keer per jaar en ook best wel ver. En ik ben vegetariër, dus dat vind ik al heel goed. Maar verder vlieg ik... Zeg je dat nou ter compensatie? Ja, absoluut. Zo voelt het ook heel erg. Ja, dus ik denk, ik ben een beetje op de goede weg, maar nog lang niet helemaal. Ja, maar hoeveel, die kerosine, hoeveel koeien aan, dat is toch gewoon... Ja, maar laat ik het zo zeggen. Vind je dat je bewust kan leven, maar toch kan vliegen? Eigenlijk niet. Maar ja, je wilt toch ver weg. Ja, ik hou heel erg van reizen, dus het is een beetje, kan ik dat op een andere manier doen? Nu ben ik daar nog niet aan toe. Om dat op te geven. En wanneer dan wel? Dat weet ik niet. Dat zullen we zien. Kijk, nou, dat is nog een open vraag. Hartelijk dank allemaal. Blijf ook bijdragen. Ik vond het hartstikke leuk even te weten hoe we hier allemaal zitten en wat we allemaal willen. Wellicht kunnen we nog wat opsteken van onze gasten. En hebben ze ook goede tips hoe je die mentale stap nou zet of niet. We gaan naar muziek, want hier is Timo de Jong. Timo, hoe maak je het? Goed, ik maak het goed. Ik zag op jouw Facebook dat jij binnenkort een EP uit hebt. Klopt dat? Ja, het is inmiddels, we zijn begonnen als EP. Een EP is iets met bijvoorbeeld 4 of 5 nummers. Ja, alleen het opnemen ging... Ik heb tegenwoordig best wel goede muzikanten. En toen kwamen we bij het opnemen erachter dat we aan het eind van de avond 9 liedjes op hadden genomen. Dus eigenlijk is het gewoon een album. Hoe heet het album? Just One Whisper. Just One Whisper. En wat ga je nu voor ons spelen? Show the world to you if that's alright. Dames en heren, Timo de Jong. Applaus. Dank jullie wel. Girl, it's easy to see how you're a mystery to me, and I can't believe how I've fallen. With our hands so tight, maybe I'll ask you tonight. Yes, I think I might, but I'm stalling.
Girl, don't you know that I love you so? And I want to show it, but I'm silent. You see, I'm just too shy, and I don't know why. 'Cause I've got butterflies, and I'm always smiling. So if you just scoot closer, I will lose my composure. Yes, my silence will be over. I'll kiss you in your lovely dress. So won't you please say yes? I won't take anything less, 'cause I can't resist you. I want to show the world to you, if that's so right. So maybe tomorrow you'll be mine. I want to show the world to you, if that's so right. For now, just stay with me through the night. Dankjewel. En we gaan Timo zo nog een paar keer horen. We gaan even naar een filmpje kijken van de dame waar iedereen wel van heeft gehoord. Die misschien het ontspullen wel opnieuw op de kaart heeft gezet. Deze dame. こんにちは。こんまりこと近藤まりえです。私は片付けコンサルタントという仕事をしていて、毎日お客さんのお家に行って片付けのレッスンというのをしています。レッスンというのはもうとにかく毎日お客さんの今持っているものを一つ一つ見ていって、本当にそれが自分にとって必要かどうか、自分にとってときめくものかどうかというのを選んでいっていただいて、その後にじゃあその残ったものをどういうふうに収納していけばいいのかという収納指導というところまでやっております。Fantastisch, Nobelprijs voor de vrede. Ik wil heel graag nu naar voren. Daar is al. Maaike Fris, dames en heren, even een applaus. Hoi Maaike, hoi. Hoe maak je het? Ga lekker zitten. Nou, pak een microfoon, alsjeblieft. Maaike, jij zit hier niet voor niks. Want vertel eens even, waarom hebben wij jou eigenlijk uitgenodigd? Wat denk je? Nou, ik ben Maaike Fris en ik ben de eerste gecertificeerde KonMari consultant in Nederland. En dames en heren. Daar wil ik meer van weten. Dat schijnt heel wat te zijn. Ik vind het allermooiste is dat je dus mensen helpt met ontspullen en dat je ook Fris heet. Ja. Dat is fantastisch. Ja, dat past er mooi bij. Ja. Past er heel goed bij. Even over deze dame. Die heb jij ook ontmoet, geloof ik, hè? Ja, klopt. Vorig jaar ben ik naar Chicago gegaan. Ik heb daar de training gevolgd. Die duurde 3 dagen. En omdat ik consultant wilde worden. En zodoende heb ik les van haar gehad en tips gekregen hoe je dit dus kunt aanpakken. En als je dan zit, dacht je dan niet van maar dat is toch allemaal logisch. Dat had ik zelf ook al kunnen bedenken. Of is het wel echt iets extra's? Nou, wat jij zegt inderdaad, dat het inderdaad logisch was, dat was voor mij ook zo. Ik ben van jongs af aan ben ik al heel veel bezig met opruimen. En thuis ook, bij mijn ouders. En soms ook tot grote ergernis van mijn zusjes. Want dan dacht ik van, ik ga die kamers eens even opruimen. En daar waren zij niet altijd even blij mee. Wow. Omdat het voor mij natuurlijk logische plekken waren waar ik die spullen legde. En zij konden ze niet meer vinden. Dus dat was soms nog wel een uitdaging. En wat was het bijzonder haar te ontmoeten? Ja, zeker weten, ja. En waarom dan? Nou, ze heeft een hele serene rust over zich heen. Dus het is gewoon... Ja, ik zat ook in die zaal met mensen die allemaal hetzelfde willen. Mensen helpen om te ontspullen. Dus dat was gewoon heel mooi. Hey, en er is een heel systeem, geloof ik, hè? Dus dat je moet dan gecertificeerd en daar zijn ook nog weer gradaties in. Kan je daar iets over vertellen? Ja, zeker weten. Voordat ik begon heb ik de boeken moeten lezen en heb ik mijn eigen huis volgens de methode moeten opruimen. Dus daar heb ik foto's van moeten maken, die heb ik moeten insturen. En daarna heb ik me aangemeld voor die 3-daagse training. En vervolgens ben ik naar Amerika toe gegaan om daar de training te volgen. En na die training heb ik mijn kennis die ik daar heb opgedaan moeten toepassen in de praktijk. Dus heb ik 50 oefenuren bij mensen thuis moeten waarmaken, zeg maar. En nu is het deel van jouw werk om dit te doen? Ja.
Je was de eerste. Heb je dan ook gelijk de grootste voorsprong? Willen mensen allemaal jou hebben om te Nou, helpen? dat hoop ik wel, ja. En hoeveel mensen melden zich bij jou? Nou, ik doe het er nu nog naast mijn baan als leerkracht. En ik hoop heel veel meer mensen te bereiken om zo het ontspullen in gang te zetten. Juist. Nou, dan gaan we eens even kijken, want ik heb plaatjes die je hebt opgestuurd. Ja. Dus even kijken. Vertel eens, wat zien we hier? Wat zien we bijvoorbeeld links? Nou, links is de voorsituatie. Dat is de kast van mijn cliënten. Ja. En we zijn aan de slag gegaan en rechts is het resultaat. Oké, en wat is hier nu de handtekening van Konimari in? Hoe kun je zien dat het volgens de Konimari-methode is gedaan? Ja, de methode die gaat eigenlijk uit van het in een korte tijd opruimen van je huis. En beginnend in een vast systeem. Je begint met kleding. En het belangrijkste is eigenlijk om alles te verzamelen. En van daaruit houd je waar je blij van wordt. Dus het is de bedoeling dat je ieder kledingstuk oppakt. En eigenlijk gaat kijken of je daar blij van wordt. En of je het dus wil houden of dat het eigenlijk dus weg kan. En hoeveel, zeg maar in kilo's bijvoorbeeld, is hier weggegaan? Hier zijn 3 vuilniszakken weggegaan. Wauw. En die mensen zijn nog steeds happy? Ja, dat hoop ik wel. En ziet het er nog zo uit, de kast, denk je? Ik ben een keer terug geweest, want we hebben het aangepast. Je ziet nu dat ik het allemaal op een rijtje hebben we het opgevouwen. En nu hebben we het wel in... Ja, ik heb het bij me, maar Konimari zegt dat je eigenlijk schoenendozen kunt gebruiken om de pakketjes die je van de kleding maakt. Het is ook een bepaalde vouwmethode die ze hanteert. Ja, want ik zie zelfs broeken blijven rechtop staan, hè? Ja. Dat lukt mij nooit. Ik kan je wel een keertje helpen. Kijk eens aan. Even kijken hoor, had ik nog eentje van jou? Ik geloof het wel. Dit is de voor, denk ik, hè? Ja. Dat is en dit is dan na. Ja. En moeten mensen dan ook zeggen, ja, nog een keertje, we gaan nog even kijken. Ja, voor. Wie herkent dit van thuis? Ja, kijk, ja. Wie herkent dit van thuis? Nou, nog heel weinig mensen. Heb je mensen dan ook, zeg maar, bestek laten pakken en gezegd, voel je hier iets bij? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Nou ja, met bestek is het gewoon inderdaad kijken wat je echt nog gebruikt. In een la zitten heel veel spullen die je eigenlijk niet gebruikt. En die je dus eigenlijk makkelijk kunt missen. En dat zoeken we dan uit. Ja, nou bij jou zat het er al, zeg maar, tot grote ontsteltenis van je 2 zussen waren het, geloof ik. Zat het er al in, dat opruimen. En dan hoor ik zo van die opleiding, en dat je een certificatie moet hebben en dingen moet doen. Is het niet een soort, net als Weight Watchers-achtig, een beetje een soort piramidesysteem eigenlijk? Ik vind van niet, want zij zegt ook, en daar sluit ik me wel bij aan, je ruimt in 1 keer alles op, je hele huis. Je zoekt alles uit. En dan inderdaad in de vaste volgorde, beginnend bij kleding, dan boeken, dan papieren en dan allerlei. Dus bijvoorbeeld de keuken en allerlei andere woonaccessoires bijvoorbeeld. En vervolgens de sentimentele spullen. En het is die volgorde omdat je eigenlijk bij kleding kun je het snelst voelen waar je blij van wordt. En daarom sentimentele dingen zeg maar aan het einde, omdat dat het moeilijkste is. Die kan je nog een keer herhalen wat het waren? Dat waren dus kleding? Ja, kleding, boeken, dan papieren en dan allerlei. Dus bijvoorbeeld, dat is eigenlijk gereedschap, woonaccessoires, keukenspullen. En als laatste de sentimentele, dus de spullen met de emotionele waarde. Ja. Heb jij een relatie? Ja. Wat vindt hij daarvan? Allemaal, want jij bent natuurlijk expert. Ja, hij vindt het soms wel een uitdaging met mij. Leg dat nog eens even uit. Eigenlijk is het opruimen, de essentie daarvan is ook dat je dingen teruglegt waar ze horen. Dus alle spullen krijgen een vaste plek. En als je dus de juiste discipline daarvoor hebt en de spullen telkens teruglegt op de plek waar ze horen, dan wordt het geen rommel en dan kan het ook geen rommel meer worden. Maar ben jij dan die vrouw die zegt van, dit lepeltje hoort daar? Ja, bijna wel, ja. Oh, oké. Nou, voor als je kijkt, succes. We gaan naar Jasmin, want er is een vraag binnengekomen via Facebook. Jasmin, van wie is de vraag en wat is de vraag? De vraag komt van Marloes Wieten en de vraag is eigenlijk, hoe kunnen mensen zich aanmelden voor jouw hulp? Ja, hoe kunnen ze zich aanmelden aanmelden voor je hulp? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik heb mijn eigen bedrijfje opgericht en dat heet Lessons in Harmony. Dus mijn website is www.lessonsinharmony.nl. Kijk eens aan. Nou, dan is die vraag beantwoord. Ook voor alle anderen. Zijn er mensen hier die een vraag hebben, die iets willen weten van deze eerste Nederlandse top-expert Konimari Marie Kondo? Even kijken.
Nee, nou, wellicht komt het wel. Je blijft de hele tijd nog even zitten. Dan gaan we nu onze volgende gasten verwelkomen. Thea en Tirsa, kom erbij. Even een applausje. Hoi Tirsa. Ga lekker zitten. Als jij die microfoon afgeeft aan Tirsa en die neemt, dan kan Thea hier gaan zitten met die microfoon. Ja, hartstikke goed. Dus even kijken. Waar gaan we mee beginnen? Ja. Thea, vertel eens even, wie ben je en wat doe je? Nou, ik ben Thea. Ik ben professional organizer bij mijn bedrijf Operit, opruimen en ordenen. En ik help mensen die dat willen van hun chaos af. En hoe lang doe je dat al? Sinds 2015. 2015. Ja. Tirsa, wie ben je en wat doe je? Wel goed de microfoon bij jou, Ja, inderdaad. Tirsa ben ik, Tirsa Gielissen. Ik heb een eigen praktijk, Gielissen therapie. Ik help mensen met stress en stressgerelateerde klachten. Ja, want nu gaan we eens even kijken naar wanneer het dus niet een lifestyle ding is, maar wanneer het bijvoorbeeld problematisch wordt. Thea, we zien hier 2 foto's. Links is voor en rechts is na. Vertel eens, wat zien we hier? Je ziet hier een logeerkamer bij een gezin waar inderdaad wat chaos was. Maar waar deze mevrouw zei van ik heb een structuurloos huishouden. Ja. En dit was eigenlijk ook een van de 2 plekken in huis die, waar de spullen neer werden gelegd waar ze van niet wist wat ze ermee aan moest. Ja. Dus daar zijn we mee aan de slag gegaan. Dit was niet de eerste plek waar we aan de slag zijn gegaan hoor. Maar Nee. op een gegeven moment hebben we die wel opgeruimd. Ja. En wat voor mensen komen naar jou toe? Ik heb het idee dat bij jouw praktijk, die misschien al wat langer is dan deze de Konimari zeg maar, aandacht. Is het meer dat jij mensen trekt waar het echt problematisch aan het worden is? Nou, waar ze het zelf problematisch vinden. Dus het hoeft niet altijd helemaal uit de hand gelopen te zijn. Soms is dat wel zo. En dan zijn er met name anderen die hulp inroepen. Bijvoorbeeld de GGD. Die zegt van het is niet meer veilig genoeg. En dan heb je vaak met hoardingproblematiek te maken. Maar in heel veel gevallen hebben mensen de aandacht ergens anders op gericht gehad dan thuis. En zijn ze thuis vergeten om op te ruimen. En loopt het op een gegeven moment toch uit de hand. En waar hebben ze dan wel de aandacht bij? Als ze het niet bij thuis hebben? Want daar moet je achter komen, toch? Nou, mensen zeggen dat over het algemeen wel. Of mensen hebben het druk met hun werk of met hun kinderen. Of er is iemand ziek geworden of een ouder die is overleden. Het kan van alles zijn. Maar ook mensen die de weg kwijt zijn geraakt of een burn-out klachten hebben gehad. En het niet meer lukt zeg maar, om zelf zich te concentreren. En weten hoe ze het zelf aan kant moeten krijgen. Dan heb je al heel veel huizen, woonkamers, toestanden gezien. Kan jij aan zeg maar, hoe het huis erbij ligt zien wat er bij iemand zich tussen de oren afspeelt? Oeh, dat is een hele moeilijke vraag. Nou, over het algemeen is het volgens mij wel zo. Mensen zeggen dat ook van het is ontzettend druk in mijn hoofd. Of ik kan er geen touw aan vastknopen, bij wijze van. En dat zie je dan wel weer eens terug in hun huis. Maar de aanpak is in die ver is zo, je gaat aan de slag. De mensen zitten vaak vast in hun patroon. En als je gaat opruimen, dan je begint. Je gaat in actie, zeg maar. Dus mensen blijven niet nadenken over waar ze last van hebben. Maar mensen gaan in de actiestand. En doordat je aan de gang gaat en in beweging gaat, merken mensen wat ze lastig vinden om te doen. En waar ze hun aandacht wel bij willen houden en waarbij ze dat niet bij willen houden. En als je daarmee bezig gaat, op een gegeven moment hebben mensen door. Hoe moet ik het even goed uitleggen? Dan hebben ze de aandacht er weer bij en krijgen ze het wel voor elkaar. Jij zet ze eigenlijk weer een beetje op scherp. Nou, mensen durven soms niet in beweging te gaan. En Ja. doordat je gewoon zegt, nou, maar we gaan gewoon los. Mensen zijn het vertrouwen kwijtgeraakt dat ze het zelf aan kunnen pakken. Maar doordat je dat gaat doen, merken mensen, ik kan het dus wel zelf. Ja. En dan wordt het proces ook al eigenlijk opgestart hè, bij mensen. Door inderdaad daadwerkelijk aan de slag te gaan, krijg je dus ook dat er mentaal iets gaat veranderen. Dat is ook wat je ziet, denk ik. Begin je door het te doen, Ja. verandert er iets in hun hoofd. En op een gegeven moment zeggen mensen, oh, maar wacht even.
Nu snap ik hoe ik het op moet pakken. En dan gaan mensen zelf aan de slag. En ik kan niet voorspellen hoe snel dat gaat. Er zit heel veel verschil in. Ja. Bij sommige mensen moet ik een paar keer maar komen. En andere keren kom je er heel lang en denk, nou, het kwartje gaat niet vallen. Ja. Maar vaak weten mensen wel hoe ze het zouden willen. Dus dat vraag ik ook bij, aan het begin van mijn sessie. Van, nou, hoe zou je het graag willen? Hoe zie je het voor je? Als je deze kast opentrekt of als je thuis op de bank zit. En daar werk je eigenlijk naartoe. Dus dat is ook wel aansluitend bij wat jij We hebben hier nog zo'n voor- en na-situatie. Links een keuken met best wel veel laden. En rechts, er is ook heel wat gebeurd. Laten we eerlijk zijn, wie herkent de linkerfoto? Ja. Interessant, een mevrouw van de kringloop die dat zegt. Dus ja, dat komt natuurlijk omdat je uit de kringloop elke dag wel wat vindt. En elke dag wat meeneemt waarschijnlijk. Tessa, vertel eens. Jij bent anti-stress-therapeut. Ja. Is al dat hoorden en de rotzooi in huis, is dat nou een oorzaak of een gevolg van stress? Dat is een gevolg. Ja, heel duidelijk gevolg. Ja. Leg eens uit. Als mensen stressklachten hebben, of bij mij komen, laat ik daar mee beginnen, dan zijn het vaak mensen piekeren, slapen slecht, merken dat hun eetpatroon aan het veranderen is, gaan slechter eten, minder bewegen. En als je dan wat doorvraagt, en het is niet een van de eerste vragen die ik stel van, goh, hoe ziet je huis eruit? Maar vaak komt dat wel ter sprake. Dat kan bij de intake zijn, maar dat kan ook later tijdens een sessie zijn. Dat mensen zeggen, goh, ja, eigenlijk zou ik thuis ook eens de boel op moeten ruimen. Want dat komt er ook maar niet van. En dat is, ze bijvoorbeeld, ze zitten in een rouwproces. En hebben daardoor eigenlijk hun omgeving in die zin verwaarloosd. En vinden dat ze dat eigenlijk wel weer op moeten gaan pakken, maar weten dan vaak ook niet hoe. Dus dan is dat meer een gevolg, hè? Dus iets wat daaraan gekoppeld wordt dan dat dat een oorzaak is. Ja, maar sommige mensen het is toch niet zo, zeg maar een heel super opgeruimd huis voor mij, daar zou ik juist gestrest van worden. Dus ik hou wel van een beetje... Geordende chaos, hè? Is het ook zo dat sommige mensen gewoon prima gedijen in chaos? Ja, zeker. Ja, heel veel mensen zullen beamen dat ze op hun chaotische bureau of in hun chaotische kamer prima al hun spullen kunnen vinden. Terwijl de partner of een ander denkt van, jeetje, ik moet een polstok gebruiken om hier door de kamer heen te komen. Of om iets terug te kunnen vinden op hun bureau. Het gaat er eigenlijk uiteindelijk altijd om wat werkt voor jou. Wat is voor jou belangrijk. Alleen op het moment dat je in een huis woont en met andere mensen te maken hebt, of op een kantoor zit en een bureau deelt, dan zul je daar overeenstemming in moeten vinden. En dan kan het zijn dat andere mensen daar ook last van hebben. En zeg je er wel eens als wijze raad, als therapeut, misschien moet je even gaan ontspullen? Nee. Oh. Nee. Nee, dat niet. Nee. Nou, Thea, dat is bij jou natuurlijk nadrukkelijk wel aan de gang. Alleen heet het toen nog niet echt ontspullen. Hoe ontwrichtend kan zoiets zijn voor een gezin? Als iemand deze problematiek heeft, verzamelwoede, geen overzicht meer. Ik heb niet heel veel ervaring met gezinnen waarbij het heel erg uit de hand is gelopen, maar wel bij mensen die alleen wonen. Aha. Volgens mij, als je met meer mensen in één huis woont, heb je een soort beschermende schil eromheen. Help je elkaar een beetje, hou je het wat in evenwicht. Dus als je bijvoorbeeld iemand hebt die heel erg veel spullen verzamelt, maar iemand anders die daar in huis woont, in dit geval, ik ben bij een ouder echtpaar geweest en die man is eigenlijk degene die heel veel spullen verzamelt. Maar die vrouw zei, ik wil niet in een uitdragerij wonen. Ja. Dus dat blijft wat in evenwicht. Dat vind ik even interessant, want het grootste gedeelte van het publiek zijn dames, vrouwen, geïnteresseerd blijkbaar in ons spullen. Maar wie zijn nou de grootste verzamelaars? Zijn dat mannen of vrouwen? Alle twee. Oh, alle twee toch wel? Volgens mij wel. Ja, maar ze verzamelen andere spullen. Wat is typisch mannen? Technische dingen. Ja, en radio's, de fototoestellen. Gereedschap ook. Herkenbaar. Ja. En dames? Nou, wat mij opvalt is heel veel creatieve dames. Die hebben heel veel spullen. En onafgemaakte projecten worden ze ook wel genoemd. Dus breiwerkjes, haken, nou ja. Wie heeft die trui nog steeds niet af? Die wordt gebreid, kijk, daar een paar vingers. Ja. Welke mannen hebben veel technische spullen, Paul? Ja, dacht ik al. Ja, daarachter nog één. Ja, de heren DJ's. Ja, enigszins voorspelbaar natuurlijk. Dames, hartelijk dank.
voor jullie bijdrage. Blijf nog even zitten, want we gaan weer even luisteren. Bedankt, je applaus. En we gaan weer even luisteren naar Timo de Jong. Weet je, Just One Whisper. Titelnummer van de... Please be patient, be understanding, and I swear in the morning I'll be with you. I'll come running, 'cause I'll be flying, and I swear in the morning I'll be there. I'll be there. Oh, how I'm longing for tender kissing. There's nothing else that'll make me feel alive. So please be listening, 'cause I'll come knocking. There's nothing else that'll make me feel alive. Feel alive. It's just one word. That is all I need. Just one whisper. Show you the meaning of speed. Just one word. That is all I need. Just one whisper. Show you the meaning of speed. Please be patient, be understanding, and I swear in the morning I'll be there. Oh, I'll be there. 'Cause I'll be there. 'Cause I'll be there. Dankjewel. Dank jullie wel. Wat ik het mooiste vind aan Timo de Jong is, behalve dat hij heel mooi gitaar speelt en fantastisch gekleed is, echt een mooi bronstig stemgeluid heeft. Te gek. Of niet, Marjolein? Bronstig? Bronstig, ja. Lekker. Vind ik wel een heel mooi gevonden term. Ja. Oh, oké, kijk. Ik Nou. hou er wel van. Ja, mooi was het toch? Ja. Dames en heren, Marjolein Jonker is hier. Even een applausje. En dankjewel. Ja, met haar gaan we het eigenlijk hebben. Want ja, we hoorden het al. Er zei iemand in de zaal, ik ben net verhuisd, ik heb een heel groot huis. Er passen een heleboel dingen in. Maar ja, wat nou als je een heel klein huis hebt? Een tiny house, waarbij er niks in past. Ja, dan moet je automatisch misschien wel ontspullen. Maar eerst maar eens even de vraag hier aan de zaal. Wie kan zich voorstellen, of wie zou er wel in een tiny house willen wonen? Ja, even wat hoger, dames en heren, de vingers. Nou, oké. 1, 2, 3, 4, ja. Nou, vertel eens waarom, die mevrouw. Waarom zou u dat wel willen? Nou, het is niet zozeer willen. Ik heb het ooit al eens gedaan. Oké. Ja, en het was meer uit noodzaak geboren. Mijn vader heeft ons ouderlijk huis gebouwd. En toen hebben we met 5 man in een klein tuinhuisje gewoond. En was dat gezellig? Heel gezellig. Zelfs zo gezellig dat toen het nieuwe huis klaar was... en we bijvoorbeeld, ik zat een keer in de computerkamer televisie te kijken... en na 10 minuten zat het hele gezin om me heen in die kleine computerkamer. Omdat we het zo gewend waren. Ja, dus ja... Oké, maar ik zie nog met een fijn, mooie anekdote, bedankt. Hoe woont u nu? Ja, gezinswoning, wel alleen, maar nou, niet heel groot hoor. Ja. Oké, nou, het is u vergeven. Maar ik zag nog niet echt heel veel vingers omhoog gaan.
Maar Marjolein, jij bent er gek op wonen in een tiny house, toch? Ik ben er dol op. Echt. Waarom? Ja. Nou ja, ik woon nu al bijna 2 jaar in een tiny house en het bevalt me gewoon heel erg goed. Nou, we gaan eens even, want we hebben een soort serie van hoe dat dan eruit ziet. Dit is jouw huis, toch? Ja, klopt. En het lijkt wel of het ergens in de Oostvaardersplassen staat. In ieder geval buitenaf. Nou, zo voelde het met die kou wel, maar nee hoor, valt wel mee. Nee, hij staat in Alkmaar. Alkmaar, oké. En als we het over tiny hebben, vertel eens wat over de afmetingen. Het huisje is 20 vierkante meter woonoppervlak met de slaaploft mee. En hij is 6,6 meter lang, 2,55 breed. En vanaf de grond 4 meter. En hij staat op wielen. Hij is op een trailer gebouwd. Kijk, oké. Dat is niet groot, 20 vierkante meter inclusief slapen. Wat zien we hier? We zien daar, jij zit helemaal, haha, wat ben ik gelukkig. Dat zie je wel, dolblij, dolblij. Nee, dat echt. Dit is jouw lounge. Ja, dat is mijn zithoek. Die kan ik ook ombouwen tot een eethoek trouwens. Dus ik kan nog mensen uit eten of te eten vragen. Dat lukt allemaal in een tiny house. Ik heb echt best wel gekozen voor een flink grote keuken. Want ik hou van koken. Ja. Kan ook. Ja. En in dat meubel in mijn zithoek heb ik allemaal opbergruimte. Dus ik kan ook nog spullen hebben. Kan je in een tiny house ook iets kwijtraken? Ja, nou, gek genoeg wel. Ik ben ooit mijn sloffen kwijtgeraakt. En ik dacht echt van, nou, het kan maar op zoveel plekken liggen. Waar zijn die dingen? Ja, ja. Maar die zaten dus in die zithoek. En ik had het klaptafeltje wat hierin zit, zeg maar. Had ik uitgeklapt en toen heb ik het erin geschoven. En toen is die slof erachter gezet. Nou ja, die verzint dat, maar het kan. En hoofdstoten? Ja, dat gebeurt vooral als ik het bed op ga maken. Ja, want daar hebben we... Verder niet hoor, alleen als ik het bed opmaak is een dingetje. Dit is waar je slaapt. Ja, en daarachter in die hoek, dat is altijd het punt waar ik mijn kop stoot. Ja. En nou vraag me, heb jij een partner? Nee. Komt het wel eens voor dat je een one-night stand hebt en die ze dan meeneemt en heel veel moet gaan uitleggen? Het is een 2-persoonsbed. Ja. Meer zeg ik niet. Oké. En nou goed, dan vooraf niet uit, maar naderhand komt het toch ter sprake, lijkt me. Wat? Nou, dat je zo woont. Of weten mensen dat al voordat ze met je mee... Raak je niet over uitgepraat? De meeste mensen weten het wel. Ik raak er ook niet over uitgepraat, dat is waar. Echt letterlijk niet. Zo erg dat ik er mijn baan van gemaakt heb. Maar... Ja, want wat is jouw werk precies ook? Ik geef lezingen en workshops en projecten. Ik heb onlangs een wooncoöperatie opgericht. En ik ben heel actief in de tiny house beweging. Ja, wat is het voor jou? Is het gewoon omdat je het leuk vindt om gewoon lekker klein te zitten? Of dat je huis op wielen staat? Of wat is jouw drijfveer? Nou, het begon gewoon met een wens om anders te wonen. Meer in de natuur, met een kleinere ecologische voetafdruk. En met meer vrijheid in mijn leven om mijn hart te volgen. En ik kwam erachter dat ik voor mijn budget als alleenstaande een appartementje kon kopen. En dan houdt ze op. En dan zit je dus aan een hypotheek voor 30 jaar voor een huis waar je niet echt blij van wordt. En daar had ik gewoon geen zin in. En een tiny house voldeed aan al mijn wensen. En laten we dan even kijken, want je had al gezegd het is buiten, het is niet... maar wat kost zo'n tiny house? Ja, wat kostte deze? Ik heb het een en ander gesponsord gekregen. Dus ik weet niet precies, maar deze moet je toch op ruim 50.000 denken. Met off-grid technologie, dat wel. Wat is off-grid technologie? Ja, dat is een goeie. Nou, ik ben huisjes niet aangesloten op water, elektriciteit en riolering. Dus dat doe ik met zonnepanelen, accu's en regenwateropvang en filtering en helofietenfilter. Dus het is helemaal zelfvoorzienend op een beetje propaan na wat ik gebruik om te koken. En kon je dit financieren? Zegt een bank, nou Marjolein, hartstikke leuk. Hier is de rente en ga je gang. Nou, een huisje op wielen krijg je geen hypotheek voor, dat sowieso niet. Persoonlijke lening, dat kan wel, maar dan is de rente heel erg hoog. Ja. Dus ik heb het op een andere manier gedaan. Ik had een vriend die best wat geld op de bank had en die er bijna geen rente voor kreeg. Dus die heeft het aan mij geleend voor een rente die voor hem en voor mij allebei gunstig is. Oké, maar dat zijn dus zo ongeveer, dus een tiny house... Maar er zijn wel, als je het huisje niet op wielen staat, kan je er wel een hypotheek voor krijgen. En jij wel beslist wielen, want? Ik heb geen geld voor eigen grond, dus ik ben afhankelijk van andere tijdelijke plekken. Dus dan is het handig dat ik mijn huisje mee kan nemen sowieso. En ik vind het ook een fijn idee. Als ik op mijn omgeving uitgekeken ben, dan kan ik gewoon verhuizen en mijn huis meenemen. Hey Mike, is dit nou de doodsteek voor al die consultants in opleiding dat iedereen in tiny houses gaat wonen en uit zichzelf al dingen moet weggooien?
Nee, dat denk ik niet. Het is niet de doodsteek. Nee, ik denk dat het een heel mooi initiatief is. Ja, zeker weten. Ik heb gekolmaried hoor, echt. Ja, je zei het net. En was dat toen je erin ging of ook toen je er al in zat? Voordat ik naar mijn huisje ging, ik had een woning met 3 slaapkamers en een schuur en een zolder. En ik ging naar dit. Ja. Nou ja, dan moet je je wel ontspullen. Ja. Ja. Wat wordt de toekomst voor tiny houses? Hier nog even heel pittoresk. Jouw tiny house, geweldig. Nou, Is het gewoon nu even hip? En dan staan er over tiny houses en worden mensen zoals jij uitgelachen. Hahaha, zo 2018. Over een tijdje. Of wat wordt volgens jou de ontwikkeling? Er is zo'n enorme behoefte aan meer variatie op de woningmarkt en een andere manier van leven. En de tiny houses breken dat een beetje open. Het is heel lang de standaard geweest. Je gaat steeds groter kopen en wonen. Maar we hebben steeds meer kleine huishoudens. We werken ons 3 slagen in de ronde voor die huizen. En het hoeft niet. Het kan ook anders. En tiny houses breken dat een beetje open, dat gedachtepatroon van we kunnen ook iets anders kiezen. Zijn er mensen nu, we gaan weer eventjes het zaalonderzoek doen. Wie kan zich voorstellen dat hij in een tiny house zou willen wonen? Gaan er nu meer? Ja, er gaan iets meer vingers omhoog. Marjan, zou je eens naar die meneer met die mooie blauwe blouse willen gaan? Volgens mij is het Sjoerd. Ja. Ja, Sjoerd, zo net nog niet de hand omhoog, maar nu wel. Nou, kijk, als je ouder wordt, en ik ben aardig op leeftijd, dan kan ik me ook wel voorstellen dat je in plaats van zo'n aanleunwoning in een tiny house met je bed en je televisie en je boekenkast gaat zitten en de rest wegdoet. Oké, dus als je ouder wordt, niet meer zo'n groot huis, maar een kleine tiny house. Iemand anders die zegt, nou, ja, ik zie het toch wel voor me. Dus even kijken, vingers net, waren er ook. Ja, loop er eens naartoe. Hi, wie ben je? Vertel. Hoi, ik ben Marin en over een maand ga ik al in een tiny house wonen. Dus ja, dat gaat toch gebeuren. Oké, te gek. En waar is dat? Er komt een soort klein ecodorpje vlakbij Leeuwarden en ik ga in een tent uit Mongolië wonen. Dus dat is 25 vierkante meter. Dus een soort van tiny. Nou ja, wel tiny eigenlijk. Ja, dat is best wel tiny. Ja, en is dat dan ook een tent? Denk ik even aan onze afgelopen horrorwinter van 2 weken. Is het dan ook koud? Het is binnen een uur iets van 22 graden met een houtkachel, dus dat valt mee. En wat is voor jou de reden dat je dit wil? Meer een soort basisleven en lekker in de natuur. Mijn tuin wordt straks groter dan mijn huis. En ja, eenvoud eigenlijk. Ja, ze zeggen wel eens mensen die stoppen met roken zijn daarna de meest fanatieke anti-rokers, bekeerlingen. Ga je dan ook, ga je ook een beetje neerkijken op mensen met een dikke villa? Nee, helemaal niet. Nee, dit is de keuze die ik maak, maar ik heb niet. Nee, iedereen heeft zijn eigen keuze erin. Ja. Wat nog eens tegenvalt, durf je dan nog wel terug? Vast wel. Oh. Maar dat zie ik dan wel weer. Nou, heel veel succes. Over een maand al, hè? Ja. Nou, het is een joert dus. Een joert. Met zo'n gat in het midden waar de rook doorheen gaat. Ja. Oké. Kom maar eens langs. Nou, deze uitnodiging nemen wij allemaal aan. Ja. 25 vierkante meter. Niet allemaal tegelijk natuurlijk. Nee. Marjolein, laatste vraag. Hele typische vraag, wordt steeds gesteld. Is het nou niet gewoon een soort woonwagen voor niet-kampers? Ach ja, die hoor ik vaker inderdaad. Daarom, ik denk, ik gooi hem er nog even eens uitsmijten. Het heeft natuurlijk allemaal raakvlakken. Je hebt ook woonboten, je hebt boomhutten. Mensen willen graag meer een liberaler woonbeleid. Dat er gewoon meer variatie mogelijk is. In de woonwagenkamp zie je wel dat het echt heel veel om familie draait. Waarbij de tiny houses wat meer gaat over die kleinere ecologische voetafdruk. En allebei willen ze gewoon niet in een normaal huis, stenen huis wonen, een betonnen blok. Maar gewoon meer natuur en vrijheid om je heen. Maar ja, stel, als zou ik me in willen schrijven als een woonwagenbewoner, dan mag het niet eens. Want dan moet je echt in een register inschrijven. En tot in de 60 graden aantonen dat je bij die families hoort. En dat mag al niet eens. Oké, dus ja. je bent gewoon een tiny houser. Ik ben gewoon een tiny houser. Nou. En dat is prima. En dat mag er allemaal zijn voor mij. Nou, ik wou dat het allemaal er mocht zijn. Daar moeten we naartoe, denk ik. Oké, nou, we zullen het afwachten. Ook wat er in verschillende gemeentes gebeurt. Want je ziet dat gemeenten, als het hip is, zijn bestuurders er ook wel gevoelig voor. En ja, als ze 1 keer staan, gaan ze natuurlijk niet zomaar weg. Marjolein, hartelijk bedankt. Applausje. Graag gedaan. Dames en heren. En dan kijken we even naar de overkant van de zaal in onze enorme large zaal. Daar staat onze tiny Marianne. Ja, wat dat betreft, ik woon zelf ook tiny. Bevalt perfect, schuine wanden, gaat helemaal goed. Ja.
Dus ja, nee, wat dat betreft ben ik inderdaad de perfecte tiny house bewoner. Ja. Maar ik heb even heel wat anders, want ik heb naast mij staan Stefanie de Groot. Welkom, hartstikke leuk dat je er bent. Jacco zei het net al even, de mevrouw van de kringloop. Wat doe je precies? Ik ben manager bij Stichting Estafette Kringloopwinkels. En daar weten wij op jaarbasis mensen met een goed gevoel 2,4 miljoen kilo te laten ontspullen. 2,4 miljoen kilo. Ik zeg het nog maar even een keer. 2,4 miljoen kilo. Dat is best heel veel. Als je dat in Omrin of andere vuilniswagens zou proberen te proppen. En ik kan je vertellen, gaat heel efficiënt. Dan gaat het om 300 gevulde vuilniswagens. Dat is heel erg veel. Maar nemen jullie alles wat binnenkomt ook aan? Tot nu toe niet. Maar wij willen juist dus voorkomen dat die 300, dat die vrachtwagens, vuilniswagens gevuld worden. Wij willen juist toe naar het nog veel meer accepteen van spullen. We zijn de afgelopen jaren best altijd vrij kritisch geweest. Maar dat was omdat we zeiden, iets komt binnen, we maken het schoon, we plakken er een stickertje op en dat is het. Maar daarin zijn we nu aan het veranderen. En we hebben in onze Recycle Boulevard daarin hele mooie samenwerkingsvormen gevonden. En zo werken wij aan een droom waarbij wij als kringloopwinkel proberen voor alles wat wij ingebracht krijgen, dus wat mensen ons gunnen als ze aan het ontspullen zijn, om daar een nieuwe bestemming voor te bedenken. Ja, want je zegt samenwerking. Wat voor samenwerking moet ik dan aan denken? Nou, dus eerst samenwerken met de vrijwilligers waar we het voor doen, maar waar we het ook mee doen. Waar een enorme hoeveelheid creativiteit in zit. Het is geweldig wat er loskomt. Maar dat doen we ook samen met scholen. We zijn begonnen met Friesland College. Daar zit die drive. Nou, daar zitten heel veel creatieve studenten en docenten. Die hebben een heleboel aangeslingerd. Je ziet nu dat andere scholen zich ook aanmelden. Heel erg leuk. Die willen ineens een do-it-yourself wand in onze winkel adopteren. En zorgen dat daar elke keer creatieve voorbeelden getoond worden. Oplossingen voor spullen die wij in het verleden weggooiden. Maar ook samen met kunstenaars, ontwerpers en met bedrijfjes. Dus op die... Mag ik ook wat vragen? Want, Tuurlijk mag jij ook wat vragen. Bedankt. Want wie is al in de nieuwe estafette geweest? Ja. En wie kwam er ook altijd wel in de oude estafette? En wie vond stiekem toch de oude estafette iets gezelliger? Ja, want het is nu zo groot en zo effectief. Ik mis eigenlijk toch wel een beetje de rommel. Hoort u dat vaker? Ja, dat hoor ik zeker vaker, ja. Dus wat gaan we daaraan doen? Ja, ik ben bang dat de rommel niet terugkomt. Want wij proberen van die rommel wel echt iets moois te maken nu. Maar want die rommel verdween nog te vaak aan het eind, toch bij ons in die containers. Dus dan keken mensen en er gebeurde niks mee. Maar kan u zich voorstellen dat het een soort romantiek is van toch enigszins te veel op planken gestapelde spullen waar je tussen kan neuzen? Ja, snap ik heel goed. En als jullie nou heel goed helpen ontrommelen, dan krijgen wij die enorme boulevard ook een stuk voller. Want zo leeg als die nu is, dat is ook niet helemaal zoals wij het willen hebben. Het gaat allemaal wel heel snel weg. Er moeten meer spullen naartoe. Dus als jullie allemaal vanavond nog extra gemotiveerd naar huis willen gaan om te ontspullen. Wij proberen daar hele mooie dingen mee te doen. En ook een hele grote club mensen. We gaan daar straks in het filmpje gaan we daar meer van zien. Maar een grote club mensen echt een hele leuke dagbesteding te geven. Dagbesteding is niet het goede woord. Maar een dag waarin ze gemist worden, gewaardeerd worden. Ja, want ik ben nog wel even benieuwd. Je zegt mooie dingen maken. Heb je voorbeelden van dingen die jullie ermee maken? Ja, het voorbeeld waar ik zelf heel trots op ben, omdat we daar enorm veel kilo's mee gaan besparen, is dat Friesland College tijdens de opening allemaal maquettes had neergezet, waarbij ze van oude kasten, die van dat oude zware eiken en grenen werden gemaakt. En nou ja, dat ging zelfs niet meer zo heel goed richting Polen. Dus dat, ja, heel... Dat zegt wat. Nou ja, dat was altijd de plek waar we dan in ieder geval nog een bestemming vonden die anders was dan Harlingen, de verbrandingsoven. We zeiden, wat ontzettend zonde, want dat is in principe heel erg duurzaam hout. Dus Friesland College heeft de uitdaging opgepakt. Die heeft van die oude kasten allemaal maquettes gemaakt. En daaruit hebben wij met z'n allen, met het publiek, nu 1 tafel uitgekozen. Waarbij dus van een kast een tafel wordt gemaakt. En de onderstellen zijn weer gemaakt van oude fietslijken. Dus van de fietsframes. Nou, dat bespaart enorm. En dat wordt op dit moment op ware grootte bij Friesland College 1 keer gemaakt. Zodat zij ons kunnen uitleggen hoe wij dat vervolgens in productie kunnen nemen.
Oh, dat is echt heel interessant. En dan kunnen mensen het ook gewoon kopen en dan wordt het gemaakt en dan... Waar we in het verleden steigerhouten meubelen maakten, hebben we op een gegeven moment gezegd, ja, dat is eigenlijk niet echt recyclen. Dus daar nemen we afscheid van. Maar met de vakmensen die we daarvoor natuurlijk wel bij ons rond hadden lopen, gaan we nu dit maken. En is het ook handig als mensen... zou het ook helpen, behalve dat mensen veel spullen naartoe brengen, dat als je denkt, ik heb iets nodig, dat je dan eerst even checkt of het ook in de kringloopwinkel ligt? Dat lijkt me een buitengewoon goed idee. En u zei zelf dat u herkende een foto van extreem volle keukenla. Komt dat omdat je bij de kringloopwinkel werkt en als eerste alles ziet wat binnenkomt, achter daarin waar iedereen wel eens wil neuzen en daardoor zoveel meeneemt? Nee, klinkt eigenlijk heel gek. Ik herken me meer in het bezig zijn met andere dingen en gewoon thuis niet zoveel bezig zijn. Dus als er mensen komen, alles in 2 grote laden stoppen, zodat het uit beeld is. En daarom herkende ik die laden. Oké, dus je heeft thuis eigenlijk ook een soort kringloopstiekem. Ja, dat zou eigenlijk moeten. Waar Ik zou ik naar zelf ook terug verlang. moeten ontvullen. Ja. Hartelijk bedankt. Ja, dankjewel. Applaus. En breng vooral de spullen naar Kringloop Estafette. En we gaan nog 1 keer naar Timo luisteren. En dan praten we door met Frank Wiering. Want wie heeft allemaal in december tijdens kerst de serie De Kringloopwinkel gezien op televisie? De documentaire. Kijk eens aan. Nou, als u hem gezien heeft, Frank Wiering komt er zo meteen over vertellen. Timo. Liedje heet About Heartaches and Being Blue. Hij staat op de plaat die hopelijk volgend weekend uitkomt. Het is een wat rustiger liedje. Ik dacht, ik zeg het maar vast. I know a thing or two about heartache and being blue. Empty chairs in an empty room. It's all deserted without you. And I'll keep making mistakes. Another woman, another heartbreak. And it won't ever change. Still unbroken, the pain remains. I will write a song or two about heartache and being blue. I just don't know what I'm to do, as it is hurting through and through. And I'll keep making mistakes. Another woman, another heartbreak. And it won't ever change. Still unbroken, the pain remains. Still unbroken, the pain remains. Timo de Jong. Dank jullie wel. Dank je wel. Heeft al verkering. Helaas. Frank Wiering, welkom. Dames en heren, even applaus. Frank, voor we over jouw documentaire reeks van de Kringloopwinkel gaan werken, waar zouden we jou van kunnen kennen? Want je hebt een tientallen jaren lange geschiedenis als tv-maker, maar noem eens een paar dingen. Ik ben oprichter van het programma Tegenlicht van de Nieuwe Wereld, Diogenes, de Jonge Helden, dat is voor de wat oudere, de jonge programma. De microfoon wat dichterbij graag. De documentaire over Normaal, laatste optreden, hoe heet dat? Het einde van Normaal. Het heuken. Films over de Bachmann-beweging, van die lui die in het rood liepen. Ja. Van alles en nog wat. Nou, we horen al Tegenlicht, de Nieuwe Wereld, Jonge Helden, Diogenes. Wat ik nooit begreep als kind, maar wat wel heel bijzonder was. Want jullie waren altijd ergens op de wereld. En het duurde heel lang. Ja, dat was het tegendeel van wat er net gevraagd werd. Toen woonde je in vliegtuigen. Ja, ja.
Jij hebt iets gemaakt over de kringloopwinkel. We kijken even naar een kort fragment uit de leader, waarin je iets uitlegt ook over die serie. De ene na de andere winkelketen gaat failliet. Maar er is een winkelketen die een ongekende groei doormaakt. De kringloopwinkel. Ondertussen zijn er meer dan 1200 in Nederland. Kleine en grote. Van Maastricht tot Buitenpost. Er komen 23 miljoen bezoekers per jaar. Ongeveer de bezoekersaantallen van IKEA. Een omzet van 220 miljoen euro. En het is niet alleen een commercieel succes. Het is vooral een sociaal succes en dat zonder dat de overheid zich ermee bemoeit. Het is het nieuwe Nederlandse dorpsplein. Het is een plek waar mensen weer met elkaar praten. Elkaars problemen helpen oplossen en waar nieuwe talenten ontdekt worden. 3 euro alstublieft. Ja, dank u. Waar mensen vleugels lijken te krijgen. Wie het echte hart van Nederland wil zien, moet in de kringloopwinkel zijn. Leuk. Ja, leuk. Leuke serie. Ik heb hem al een tijd niet meer gezien. Oh ja, vertel eens, waarom die docu-reeks over de kringloopwinkel? Nou, dat komt eigenlijk door mijn vrouw. Die ging in Steenwijk, waar wij wonen, regelmatig naar de kringloopwinkel. Die zei, je moet eens gaan kijken. Dat is heel bijzonder. En ik dacht de hele tijd, oude meuk, weet je wel. Ga een beetje weg. En uiteindelijk ben ik maar eens gaan kijken. Ik kwam in een moderne winkel met een lift. Maar wat me vooral intrigeerde was... ze hadden bijvoorbeeld van allemaal oude spullen... hadden ze een restaurant gebouwd. Maar dat was een Engelse club. Met grote leren fauteuils en boekenkasten. En dus echt zo'n herenclub. En toen realiseerde ik me dat... als je aan kringloop doet... krijg je dus ontzettend veel spullen binnen. En als je dan creatief bent... kun je daar in wezen alles van maken wat je maken wilt. En... ja, dat was eigenlijk het beginpunt. En door met mensen te praten, ontdekte ik dat mensen dat ook met zichzelf deden. Leg eens uit. Ze kringloopten zichzelf. Ze brachten zichzelf in ontwikkeling met elkaar. Want iedereen, ze noemen dat daar het vreselijke woord in de kringloop. Iedereen heeft wel een rugzakje. Maar daar komen dus geen therapeuten aan te pas. Iedereen praat met elkaar. En dat niet in zwaar therapeutische gesprekken, maar gewoon helpen even een kast sjouwen. En dan moet je ook jij nog naar de VPRO om te pitchen om daar geld voor te krijgen. Wat was toen jouw pitch, jouw 2 zinnen? Mijn 2 zinnen? Nou ja, 3, maar ja, je hebt het geld ervoor moeten vinden. Nou. Of zeggen ze, Frank Wiering komt met iets, we gaan het gelijk doen. Nou, niet heel, wel bijna, ja. Oké. Ja. Nou, fijn is ook dat vertrouwen. We gaan even... Nou, ik had het eerst aan Nederland 1 aangeboden, want die vonden het niet spannend genoeg. En Nederland 2, de netmanager van Nederland 1, daar vroeg ik aan, kom je wel eens in de kringloopwinkel? Ze zei, ja, om dingen te brengen. Maar ben je wel eens binnen geweest? Nee, nog nooit. Dus we gingen naar Nederland 2 en die kwamen regelmatig in de kringloop en die hadden aan 1 zin genoeg. Ja. En die riepen gelijk, oké, 5 keer bij de kerstdagen naar de slimste mens. Kijk. Helemaal goed. En er is veel naar gekeken, hè? Wat? Het is echt een culthit geworden, hè? In die dagen. Nou, ja, het had 1 miljoen kijkers. Nou. Het heeft een hele lange long tail, zoals dat heet, weet je. En ja, er wordt nog steeds op uitzending gemist veel naar gekeken. Ja, nu niet meer, denk ik. Nou, vanavond wel weer, want iedereen die het nog niet heeft gezien, moet er naar gaan kijken. We kijken even, want je hebt ook eentje gemaakt, die ging ook over ontspullen. Ja. Hebben we even een fragmentje daarvoor bij, want daar kwam jij een bijzondere mevrouw tegen. Want wie geen zin heeft om voor 1 knoopje een plastic verpakking met 40 stuks te moeten kopen. Wie op zoek is naar 1 blauwe ritsluiting, een stukje gordijnband van 22 centimeter of 1 breinaald, die moet bij Trineke zijn. Ik zie allemaal breinaalden. Ja, vroeger in Amsterdam heette zo'n winkel de Jantje van Alles. En dat is eigenlijk hier ook zo. Oh ja? Ik heb heel veel verschillende dingen hier onder mijn hoede. Zoals? Veters en koord. Hier zit borduurgaren in, ritsen, rijgaren, ijzergaren, gordijnband. We doen alles in de winkel. Het is altijd wel iemand die het gebruiken kan. Nou, dit is de wol. Borduurgaren. En dit zijn mijn lastige lappen. En zo krijg ik dit.
Ja. Dus maar die willen we toch wel verkopen. Dus gaat het in een lastige mappenbak. Goed, even zien. Ja, Frank, Trineke. Waar kwam je haar tegen? In de winkel. Gewoon deze scène was tijdens de eerste draaidag dat ik langs haar hokje liep. Ja. En ik keek naar binnen. Ik dacht, dit is bijzonder. Ja. Dus aangesproken en gelijk. Ze is een Amsterdamse. Als ze begint te praten kom je er helemaal niet meer tussen, zou ik maar zeggen. Ja. Dus dat was gelijk raak. Maar toen ben ik er blijven volgen. Want een paar weken later, want we hebben er 16 maanden over gefilmd. Hè? Ja, ja. We gaan zo zien hoe het met haar afloopt, dus verklap het nog niet. Maar... mag het niet verklappen? Nee, nog niet. Maar vertel eens iets over, was dit nou zo iemand die ook zichzelf opnieuw uitvond in die kringloopwinkel? Zoals je het eerder omschreef. Nee, zij was niet. Ze had wel een probleem, maar ze kon dat probleem niet oplossen. Nee. Zij had inderdaad een ontspuldend probleem. Juist, in een kringloopwinkel. In de kringloopwinkel, ja. Ja. Dus we gaan even dan verder kijken hoe dat gaat. Goedemorgen. Ik ben even aan het uitleggen hoe dat Want hier komt de directeur, hè? Ja, weet je, ik zou me veel Dus meer directeur. uit willen leggen van hoe kom je ooit door deze spullen heen? Nou, gewoon op je dode gemakje gewoon doorwerken. Oh, en heb je ook hulp? Anders. Nee, op het ogenblik heb ik geen hulp. Ja, ik heb wel hulp, ja. Maar die werkt op andere afdelingen. Geertje doet wol allemaal. Ja. En doet de wol. Hoe doe jij dat dan? Hoe leg je dat voor haar klaar? Of, ik krijg een doos binnen en dat heb je het weer. Meestal zit er gelukkig alleen maar wol in. Breigaren moet ik zeggen. Ja. Of haakgaren natuurlijk. Ja. Maar er zit ook heel vaak verstopt weer andere dingen onder. Oké. Dus dat sorteer jij eigenlijk? Ja, en ze krijgt dus de dozen aangeleverd, zal ik dan maar zeggen. Ja. Ze moet zelf uitzoeken wat nog te gebruiken is en wat niet, want dat ga ik niet doen. En Ellie van de boekafdeling doet tegenwoordig mijn breinaalden. Oké, alleen dat? Alleen Ellie doet dit. Hey, en dat dominospel, wat doet dat er hier? Oh, dat zal ik je vertellen. Daar wind ik dus elastiek omheen of band en weet ik veel. Oké. Dus, want ik ga er verder niet mee aan de gang. Maar nee, ik dacht misschien moet het terug naar de spellen. Nee, want het is een onvolledig... en zo doe ik het ook met speelkaarten. Weet je wel, de jokers en dat soort geinen. Hey, en je kent de trend van ontspullen, hè? Ja. En hoe doe jij dat? Heel moeilijk, heb ik al net uitgelegd. Dat heb je al uitgelegd? Ik ben niet zo echt van het ontspullen. Ja. En overal kan ik nog wel wat. En wat zeg ik dan als jij niet genoeg ontspult? Ja, dan zeg je dat je met een heel bataljon strijdkrachten, hoe noem je dat, die kom je hier de bende opruimen. Ja, en wat betekent dat voor jou? Nou, dat vind ik heel erg. Oké, en wat vind je daar vooral erg aan? Wat ik zo mooi vond van jouw intro is waar jij zei, hier gebeurt van alles. Je zei net al, er komen geen politici aan de pas, geen therapeut aan te pas. Je hebt volgens jou, wat gebeurt daar in die kringloopwinkel, wat blijkbaar in de gewone maatschappij niet meer lukt? Mensen praten met elkaar. Daarom heb ik het ook het nieuwe Nederlandse dorpsplein genoemd. Ze zijn de hele dag is iedereen met elkaar bezig, met hart en ziel, maar iedereen praat dus met elkaar. Dus de problemen komen ook aan de orde. Ik had een jongen die werkte, die aan de alcohol was, die aan het afkicken was. En die wordt dan geholpen door een andere jongen die al jaren geleden afgekikt is, maar die precies weet wat er gebeurt. En dan tijdens de lunch zie je dat ook dan. Die jongen die al afgekikt is, die zegt dan tegen de jongen die aan het afkicken is van... Kijk, je weet het is de krokodil. Er zit een krokodil in je hoofd en die komt de hele tijd dichterbij. Nog dichterbij. En dat is je probleem. Als je nou die krokodil, als je die weg kunt houden. Jongen, je moet opnieuw leren leven. Ga nou opnieuw leren leven. Nou, heb je dat ooit bij een therapeut gezien? Nou, nee, niet. Ik kom er natuurlijk nooit. Je ziet dat continu. Ik vond het heel ontroerend. Ja, Trineke, we lachten er nu om, maar is het ook een beetje tragisch? Het is heel tragisch, ja. Ja. Want ik heb erom moeten houden. Ja, hè? Nou, we gaan even kijken, want ik hoor het aan jouw stem in het volgende fragment. Daarom vond ik het ook zo mooi, omdat ik vond dat je haar echt met veel liefde hebt gevolgd. Terwijl ze volgens mij bij veel mensen hoog op de irritatiegraad zat, ook in die kringloopwinkel. Ze kwam er wel een beetje uit. We gaan even kijken naar hoe het afliep. Hallo. Goedemorgen. Wat is er allemaal gebeurd?
Het lijkt me niet verstandig als ik daar zo over ga praten. Met de camera erbij en de microfoon. Nee. Ik vind het heel jammer, laat ik het zo maar zeggen. Dat het gebeurd is. Is je kerst al gebleven? Die vond ik zo mooi. Nou, heb je die niet thuis? Ja, die heb ik mee naar huis genomen, ja. En gewoon neergezet? Nou, nu nog niet. Nee. Mag ik één vraag stellen? Ja, doe maar. Toen er opgeruimd werd hier, Ja. vonden ze een borduursel met een grafsteen erop. Het is volbracht. Nou, er waren twee vrouwen die me hielpen, twee collega's. En wij vonden dit. En wij zeiden, als wij de tent opgeruimd hebben, zal ik maar zeggen, want het moest vooral van de vloer af, dan hangen wij op de deur, het is volbracht. Dat vonden we wel een mooie. Sommigen vonden het achteraf luguber en weet ik veel. Maar ik vind het wel mooi. Amsterdamse humor. Nou, misschien moet je het zo bekijken. Maar het was ook wel, nou, ik wil me niet vergelijken met de kruising en de weet ik veel. Maar het was een hele, ik woonde hier ongeveer. Ja. Ik heb me uit de naad gewerkt, op z'n Amsterdam te zeggen. En het zat me flink op mijn nek, want ik wilde het voor elkaar krijgen. Ja, dus wat is hier dan gebeurd? Want ja, op dat dorpsplein waar iedereen met elkaar praat en therapeuten niet nodig zijn, faalde zij toch. Is er met haar dan te weinig gepraat? Of is dat ook hoe het leven is en niet iedereen redt het, ook niet in de kringloop? Iedereen had in de gaten dat er dan het misgaan was. Er is ook met erover gepraat, maar ja, ze zag het niet, ze zag het zelf niet. Nee. Haar grote probleem was dat als je een doos met spullen hebt, is dat voor ons een doos met spullen. Voor haar is dat een doos met 1000 verschillende dingen. En die 1000 verschillende dingen, die moeten allemaal gerubriceerd worden. En die moeten allemaal in aparte doosjes. Dus ja, ze zag door de bomen het bos niet meer. Nee. Even, het is wel voor iedereen die nu heel triest is en een schuldgevoel heeft, omdat hij net heeft gelachen om haar. Het is wel goed met haar afgelopen, want ze heeft een nieuwe baan gekregen. Ze heeft 2 nieuwe banen. Ze is onderwijzeres. Dus ze werkt in 2 scholen als hoe noem je dat, tussen de middag en opvang en dat soort dingen. En ze heeft verschrikkelijk naar de zin. Nou, inderdaad, haar laatste keer dat ik haar ontmoette, zei ze van het is geluk bij een ongeluk. Ja. Ben je nu zelf door deze 16 maanden in de kringloop ook anders gaan denken over bezit en spullen? Ja, ik denk sowieso, ik hecht niet vreselijk aan spullen, ik hecht aan ruimte. Wij wonen op een oude boerderij. En daar staat een schuur bij en ieder stukje hout wat ik gezaagd heb en wat overblijft wordt bewaard. En dat heeft als fantastisch resultaat dat als ik iets bedenk, ga ik naar de schuur en dan is het er altijd wel. Moet me door de rotzooi heen banen, maar voor de rest schaf ik weinig aan. Ik heb inderdaad, mijn vrouw zei dat, vorig jaar heb ik bij de Bijenkorf een jas gekocht. Toen ik thuis kwam bleek ik het jaar daarvoor precies dezelfde jas gekocht. Ja, je vrouw zit nu zo. Ja. En over ontspullen gesproken. Ontspullen gaat tegenwoordig, dat is echt dat gaat heel hard. Want het as gevonden. Tussen de spullen? Tussen de spullen. Nou ja. Dus iemand gebruikt. Ja, maar nou het ja. gaat dus goed met het ontspullen. U weet, was u nog op zoek naar een urn, eventueel met as? Nou, hupsakee naar Steenwijk toe. Ja, je bent op veel plekken geweest. Zijn we nog lang niet van de kringloop af, denk je? Hoe bedoel je, qua film? Of Nou, nee, ik bedoel, qua film gaat nog eens een keer een serie maken. Maar ik bedoel meer, is de kringloop symbool van iets wat verandert in Nederland? Dat bedoel ik eigenlijk meer. Willen we anders met elkaar omgaan? Willen we meer ontmoeten zonder tussenkomst? Dus is de kringloop daar een onderdeel van? Ja, dat denk ik zeker. Maar op verschillende niveaus. Dat mensen die weinig geld hebben, die kunnen voor een paar dubbeltjes glazen kopen. Maar aan de andere kant stikt het ook tegenwoordig van de mensen die op zoek zijn naar designspulletjes van 20 jaar geleden. Ik heb een man gefilmd, een Marokkaanse meneer, die alles van antiek en kunst weet. En daar was ik een paar weken geleden weer. En die vond Mondriaans en Van Meegerens. Maar ik zei, vind je nog wel eens wat?
Nee, hij vond niks meer, want mensen hadden het programma gezien. En nu keken ze van tevoren heel erg goed. En ik hoorde ook dat er in Wageningen nu een meneer is die de klanten les geeft in het herkennen van dingen van waarde. Maar er worden ze gek ontspuld. Ja. Nou, je zei van, ja, zijn we nog niet, zou het nog een keer iets zijn voor een vervolg, de kringloop? Nou, er wordt allemaal getrokken, ja. Toch wel? Ja, en dat is vanwege de kijkcijfers of omdat ze het ook echt goed vonden? Nou, het is aan de ene kant vanwege de kijkcijfers, maar ook vanwege het hele idee ontspullen. Juist. En wat natuurlijk het ontroerende van een kringloopwinkel is, omdat iedereen elkaar helpt, is het, zou je kunnen zeggen, is het een arena waarin je het Nederland van nu kunt zien. Ja. En kunt zien hoe mensen met elkaar omgaan. En dat eigenlijk helemaal niet zo slecht is. Nee, inderdaad. Als alle telefoontjes en schermen weg zijn. Ik vond het zelf om het te maken. Nou, dat was duidelijk te merken in hoe het eruit zag. Als je het nog niet heeft gezien, ga het absoluut zien. Fantastisch. En ik hoop dat er nog een reeks komt. Dames en heren, applaus voor Frank Wiering. En we gaan even naar Marianne. Want, dat wisten jullie niet, maar jullie zijn de hele avond en masse geobserveerd. Ja, jullie zijn de hele avond aan masse geobserveerd en ook inderdaad wat er allemaal gezegd is. Want naast mij staat... Irma van Stijn. En jij bent? Ik ben psycholoog. Psycholoog. Dus, Irma, je mag het zelf gaan voorlezen. En vijf kantjes. Vijf kantjes observatie. Nou, ga er maar aan staan. Ik ben benieuwd. Nee hoor, wat ik geprobeerd heb is een beetje de rode draad te vinden tussen wat de gasten verteld hebben. En ik zou heel graag even willen beginnen met een klein beetje breinkennis. Waarom ontspullen eigenlijk best wel belangrijk is. En waarom het ook zo ontzettend moeilijk is. En daar wil ik straks wat over vertellen in die lijn die ik gehoord heb. Ja, want iets kopen, spullen kopen, maakt ontzettend gelukkig. Iedereen kent dat wel. Als je je een beetje rottig voelt en je gaat even lekker wat kopen, dan word je kort echt gelukkig van. Op breinniveau happy. Alleen het duurt niet zo lang. He, je raakt gewend eraan. Je habitueert aan wat je gekocht hebt en dan wordt het weer gewoon. En of dat nou met iets kleins is of iets groots, huizen, auto's, alles wendt. Met name spullen. Waar word je dan, u herkent het geloof ik wel, ja. Nou eigenlijk gelukkiger van, of wat is rijker, waarom is ontspullen zo goed? Dat is namelijk ervaringen. Veel mensen zeggen, ja, ik ga niet naar een mooi concert of naar een theaterstuk waar ik heel veel geld voor moet betalen of een reis of iets spannends doen. Dat is dan een avondje en het is zomaar weer weg. Wat zonde van mijn geld. Maar juist dat soort dingen ondernemen maakt veel langer gelukkig. En vaak doe je dat samen met mensen, dus er is een soort sociaal deel. Je hebt verhalen, je hebt dingen beleefd. Dus ja, de mens is eigenlijk de som van je ervaringen en niet zozeer de som van al je spulletjes thuis. Dat is wel leuk om een beetje te weten. Er is best wel veel onderzoek naar gedaan. Ik heb zelf ook wel eens neiging om te denken, nou, dat vind ik een beetje te duur hoor. Maar eigenlijk moet je dat wel doen als het een hele mooie ervaring oplevert. En van spullen worden we best even gelukkig, maar op de lange termijn dus niet. Nou kan ik mijn eigen krabbels niet lezen, dus ik moet wel even mijn bril opzetten. Ja. Ja, dat is leuk wat u zegt. Hele mooie dingen wel. Ja. Ja, sommige dingen kunnen niet helemaal goed, mensen niet goed onderscheiden. Die vinden alles mooi, maar sommige dingen zijn prachtig. Ontzettend van genieten. Ja, dat vind ik een mooie aanvulling. Ja, zometeen, Rudy, we gaan eerst even verder luisteren en dan straks verder. Edelsteen al gehad. Irma, ga verder. Rudy is bekend hier, geloof ik. Oh. Even kijken. Toen we begonnen met de Mentimeter hebben een aantal mensen gehoord. Meneer Zeldenrust bijvoorbeeld, die vertelde over hoe moeilijk is om dingen weg te doen. Dat hoorden we vanavond veel meer. En dan zie je dat wij mensen zitten ontzettend vast in gewoontes. We nemen wel voor onszelf om dingen niet dubbel te kopen, minder te kopen. De hele eerlijke meneer daar met de vleesbuik.
Nee, maar ik heb uw bijdrage ontzettend gewaardeerd. Want u was eigenlijk ontzettend eerlijk. En eigenlijk wat ik in uw verhaal hoorde, is dat u duidelijk wel wist van... wat ik doe is nou niet helemaal, hoe zullen we dat noemen, knap. Maar u had duidelijk geen voornemen, duidelijk niet een focus om dat te veranderen. En dan weten we allemaal, dat lukt ook niet. Daarom vond ik het zo ontzettend eerlijk wat u vertelde. Gaat die bril weer op. Dus ons brein is een enorm gewoontedier. En toen kwam Maaike Fris, inderdaad een prachtige naam. En die vertelde eigenlijk wat je moet doen om die gewoontes te doorbreken. Zij zei, er moeten vaste gewoontes, dingen terugleggen op een vaste plek. En wat je dan eigenlijk doet in je brein is echt nieuwe paden aanmaken. Als ik naar jullie kijk met mijn bril op, dan zie ik niks. Dat is heel irritant. Op het moment dat je met ons bewuste brein iets doen, dat we doe je dat op een gewoonte. En dus je denkt, oké, ik ga me voornemen om mijn sleutel weer op het sleutelhaakje te leggen. Heb je 6 keer niet gedaan, de 7e keer weet je het ook niet meer. En mijn eigen man belde me een keertje op, waar is in hemelsnaam de autosleutel? Een schat op het sleutelhaakje, denk ik. Maar dat was niet zijn gewoonte. En het verhaal wat jij hebt gehouden, dus waarom het werkt, is dat mensen echt nieuwe paden in hun brein aanmaken. En dan pas gaat het werken. Steeds opnieuw op dezelfde manier. Dat zit helemaal in die methode. Erg leuk. Bril weer op. Ja. Het is best moeilijk met zo'n ding in je hand. Daarom werkt het. Thea en Teersa deden eigenlijk hetzelfde. Die vertelden ook over de mensen met chaos in hun hoofd. En het leuke wat jullie beiden eigenlijk aangaven, is waarom het werkt, is dat je mensen weer eigen regie teruggeeft. Dus doordat je ze helpt in beweging te komen. Jullie zeiden dan kunnen mensen het zelf weer. Dus jullie geven het setje om weer zelf regie te krijgen over wat je doet. En dat is natuurlijk ook, als je echt helemaal niet meer weet wat je aan het doen bent, dan is dat een mooie hulp. Dus dat helpt ook goed. Weer regie krijgen over wat je doet. Even kijken. Jacco, jij gaf een heel mooie aanvulling. Je zei, ja, maar weet je, ik vind eigenlijk die troep wel een beetje lekker om me heen. Weet je wel, ja. Weet je wel. En dat vond ik heel leuk dat je het zei, want het leek bijna alsof iedereen nu georganiseerd en heel netjes een kast moet hebben. Maar sommige mensen worden daar echt ongelukkig van. Ja. Jij bent een voorbeeld van, blijkbaar. Ja. Ik voel me helemaal erkend. Bedankt. Ja. En weet je, Marianne gaat even jouw microfoon beethouden. Dan kan de bril op en af. Ja, dat is wel fijn, dank je. Maar bedankt voor de warme woorden. Ja, dus er zijn gewoon ontzettend veel individuele verschillen. Hè? Net als op werkplekken. Sommige mensen willen een clean desk. En andere mensen kunnen niks meer vinden op een clean desk. Want er ligt alles in een kast gepropt. Dus hou die individuele verschillen alsjeblieft hoog. Ja. Dus dat... Kijk, Marjolein Jonker van de Tiny Houses. Ja, die heeft eigenlijk ook, misschien wel zonder dat je dat weet, verteld wat ook werkt als je nieuwe gewoontes wil maken, is gewoon echt een grote gewoonte doorbreken. Dat werkt bijvoorbeeld ook met een andere gewoonte als je te veel drinkt of te veel rookt of een verslaving hebt waar je van af wil. Dat lukt thuis vaak niet, hè? Omdat je een paar maanden in een afkikkliniek zit. Hè? De kans dat je vlot afgekikt bent is bijzonder groot. Niet alleen omdat je eraan werkt, maar omdat je in een volkomen andere omgeving zit. En dat is eigenlijk wat jij ook hebt gedaan. Hè? Je gaat midden in de natuur op een plek zitten die prachtig is en je verandert gewoon alles. En dan, dat is een hele mooie manier om gewoon te veranderen. Op een andere plek gaan zitten. Ik ben zelf zit midden in een verhuizing om ook te ontspullen. En door mijn hele omgeving veranderd. Het is heel lekker. Weg met de rode fiets. Ja. En de spiegel waar je dik van wordt. Ja, ik heb een bestemming voor de rode fiets. Ik weet niet of mijn echtgenoot dat ook goed vindt. Maar waarschijnlijk kan hij als kunstobject naar de kringloop. Kijk. Wil je dat wel? Mag het wel, schat? Ja. Nou, het antwoord is nog een beetje onduidelijk. Ja. Nou, dan komen we bij de kringloop. Ook jij gaf een voorbeeld wat werkt, waarom die breinpaden opnieuw worden aangemaakt. En jij had het eigenlijk met name over het samen doen. Het in samenwerken manier echt betekenis toevoegen. Jullie zijn
eentje niet kan, lukt jullie wel in al die samenwerkingsverbanden. En dat is een voorbeeld waarin het werkt. Met allerlei verschillende bedrijfjes en kunstenaars en scholen. En dat zal soms ook wel eens een beetje ingewikkeld zijn, denk ik. Ja. Maar dat is een manier dat je samen heel veel meer kan doen en in beweging kan komen. Dat vond ik een heel leuk voorbeeld. Ook daar verandert je brein weer van. Nou, en jullie krijgen dus een rode fiets. Ja, Frank, dat deed jij eigenlijk ook. Jij vertelde ook over het samen zijn. Jij hebt me geholpen aan een mooie nieuwe therapietechniek over de krokodil. Die zal ik gaan proberen toe te passen. En de lastige lappenbak, dat is ook mooi. Maar je zei, het is een soort, voor veel mensen is het een soort kringloop in hun eigen brein. En ook wat ik ervan heb begrepen is dat het ook gaat over die samenwerking. Ook dat lukt niet in je eentje, dus daar waren jullie wel gelijk in. En die dame die op het eind zag, zij is eigenlijk een heel mooi, ook wel schrijnend voorbeeld. En die mensen zie ik best wel vaak, die eigenlijk, wat je bij ontspullen doet, is kijken wat heeft echt waarde, waar word ik gelukkig van. Voor haar had alles waarde. En neem je dat zomaar weg, dan doe je iemand echt iets aan. Ja, en dat voel je echt hier. Dat is heel triest. Ja, sommige mensen kunnen dat niet onderscheiden. Nou, ik hoop dat ik een beetje een rode lijn heb gegeven. Ja, nieuwe paden en doe het samen. Dus mensen die hier ontspullen die het niet lukt, doe het samen. U had een probleem met boeken. Er was iemand anders hier, die kon heel makkelijk boeken wegdoen. Ga het gewoon samen een keer doen. Dan moet dat lukken. We hebben nog 1 vraag, Jasmin, van Facebook binnen. Van wie is hij? En wat is de vraag? Ja, we hebben inderdaad een hele leuke vraag. Bente, ja. En ja. Nou, ik zal hem even stellen. De vraag komt van Henk de Biesbeek. En ik denk dat het eigenlijk een vraag is die vele mensen hier in de zaal en misschien thuis ook wel zullen hebben. De vraag is namelijk van, de opmerking wordt gegeven van, hij weet wel hoe hij moet opruimen, maar dan stop je bijvoorbeeld dingen in dozen, dat je het weg wil doen. Maar waar breng je het heen? Je kan het bijvoorbeeld naar de kringloop brengen, maar als je het niet naar de kringloop brengt, waar breng je het dan heen? Dus dat is ook tegelijkertijd weer een vraag aan Maaike, want je hebt natuurlijk allerlei klanten en zo met die je helpt. Waar breng jij eigenlijk de spullen heen? Wat is een goede manier om daar van af te komen, als het ware? Ja, dat is een goede vraag. Je kunt per regio kun je ook opzoeken wat voor inzamelpunten er zijn. Dus volgens mij heb je nu bij de H&M een inzamelactie dat ze van oude kleding gaan ze weer recyclen naar nieuwe kleding. Dus dat soort dingen kun je in de gaten houden. Dus ik zou zeggen even googlen op je regio wat de inzamelpunten zijn. En de kringloop is inderdaad ook een mooie plek om dat te doen. Nou, dames en heren, ik wens u allemaal heel veel succes met ontspullen. Ik hoop dat u geïnspireerd bent. Pak het samen op. Hartelijk bedankt voor uw komst. Hartelijk bedankt voor onze gasten. Mike, hartelijk bedankt Frank en de rest. U hoeft nog niet weg, want Snoet en Smoel, daar zijn ze. U mag zelf raden wie Snoet is en wie Smoel is. Die gaan nog even plaatjes draaien voor ons, dus dan blijft hier nog lang gezellig. Volgende week is hier met een soort college tour-achtige toestand Fresco. Hartstikke gratis, normaal betaal je er heel veel geld voor, dus kom vooral kijken bij Fresco. En je hebt dan ook de kans om hem allemaal vragen te stellen. Meestal naar je neus, zo'n café. Ont Oorwieke, Jim bedankt en applaus voor hemzelf.